Welcome, this is the energy vibration Lezing for the 7th week. Week begins 15 tot en met 21. WATERMAN mensen, het is een krachtige week. Justice is here. The rechter is here. The rechter is here. The rechter brengt een oneerlijke situatie in balance. The rechter is here voor jullie WATERMAN mensen in een positive manier. Some sort of a situatie dat is gespeeld, dat heeft mee te maken met geld. Some sort of a deceptive spelletje in the past come out. Jullie hebben iets mee te maken met negative forces in je leven. You recognize that mensen het samen kan work and create some sort of a deceptive situatie. En het komt uit op maandag. Dinsdag hebben jullie mee te maken met een jong Steenbok-man tussen de leeftijd van 1845. De rechter komt op aan deze persoon, omdat de rechter komt achter dat deze persoon niet eerlijk over een situatie gesproken en het was niet waar. Dan zien wij some sort of verdriet dat sommige van jullie hebben een steermaak of steenbokvrouw teken kan werken. Vanwege nou mensen is nou van op de hoogte wat is gespeeld. Sommige van jullie WATERMAN mensen komen achter dat een jong steermaak of steenbokman probeert samen met een ram op te lichten je moeder. Dus heel veel van jullie hebben some sort of a probleem met je zus of je broer. Dat is een ram vanwege doordat jullie recognize dat deze ram en een kennis of een vriend werkt samen om tegen je moeder om te spelen of tegen een oude steenbokvrouw te spelen. En nou, het is boven water gekomen. Dan komen we achter dat heel veel van... ik zie een jong stiermaker of steenbok wil een nieuwe kans. En doordat deze persoon wil een nieuwe kans, deze persoon heeft creëert some sort of illusionary verhaal. Mensen is nou achter deze persoon vooral. Dat is niet waar. Echt niet waar. En ik zie dat jullie WATERMAN mensen komt uit deze situatie. Omdat je recognize dat deze stiermaker of steenbokvrouw had geen relatie met je partner of had geen situatie met je partner. Mensen nou recognize dat een steenbokman heeft gelogen. Dat deze twee was samen. Die recognize dat het was niet waar wat deze jonge steenbokman had gezegd. Die recognize dat deze man had some sort of a illusionary verhaaltje gecreëerd. En nou je bent blij omdat je recognize dat de hele incident of de hele situatie was gebaseerd op leugens. Oké. Dat is zoiets als sommige van jullie kennis of jullie some sort of a verhaal vertel. En nou je komt achter dat het verhaal was niet waar. Sommige van jullie, je hebt issues met je zus, broer, dat is een stiermaker of steenbok, en je zus, dat is een ram. En je recognize de oneerlijke spelletje dat ze heeft gedaan tegen jou. Ik ken vrienden, ik ken dat ze het collaboreren, omdat je ziet de energie, dat je komt achter dat mensen het collaboreren om tegen jou om te werken. De waarheid is hier nou uit. Mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat was creëerd. Ik zie dat een steenbokvrouw heeft echt keihard op een jonge stiermaker of steenbok. En laat de mensen weten, hey, deze persoon is niet eerlijk. Deze persoon heeft oneerlijke spelletje gespeeld. En mensen is nou van op de hoogte dat een jong stiermaker steenbokman zat samen met haar te werken en te vertellen informatie en verhaaltje en geen informatie, dat was niet correct. En ik zie dat jullie weegschaal mensen, jullie
watermanmensen gebruiken de zware van de waarheid en hebben achtergekomen echt wat was gespeeld en recognize dat hey, je hebt gelijk vanwege dat je komt achter dat there was some sort of an oneerlijk spelletje tussen twee mensen. En ik zie voor jullie watermanmensen, deze stiermaak of steenbok man, probeer even een situatie geld uit te halen van iemand. En so it says, jullie waren uit elkaar. Dan hebt u iemand anders ontmoet. Die heeft heel veel verhaaltje verteld over deze persoon. En deze persoon was niet van op de hoogte toen iedereen zit te praten, iedereen recognized. De verhaaltje is echt niet waar. Dus het is een situatie waar jullie watermanmensen gaat, wauw. Nou, ik ben blij dat ik kom hierachter. Dus whatever gebeurt in deze week, watermanmensen, het gaat goed afgelopen. Omdat mensen stappen in en recognize, hey, wat was gezegd is niet waar. Het klopt niet. Mensen nou recognize dat de verhaaltje en de onplay spelletje dat was creëerd. Niemand is gewonnen, maar jullie waterman wel. Vanwege door de onrecht. Dus problemen, soms soort van situatie met de samenwerking van een steenbokman en een ram is nou boven water gekomen. Je probeert de situatie uit te blussen. Mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijke spelletje en de oneerlijkheid of deze steenbokman en de deceptive play dat deze steenbokman heeft probeerd tegen een steenbok oude vrouw. En je wordt victorious omdat mensen recognize, ja, het is niet waar. So, het kan dat jullie waterman mensen hebben deze persoon en onderzoeken en onderzoek de informatie wat deze persoon heeft gezegd. En mensen komen achter, nee, dat is niet waar. We hebben geen informatie, we zien geen connection, we zien geen telefoongesprek, we zien geen sms. Dus jullie waterman komen achter dat, nee, deze persoon vertelt de waarheid niet. Dus het is echt een situatie waar heel veel van jullie waterman mensen ga even terug informatie, tekstmessage, e-mail gaan kijken van deze man en recognize deze man zegt ja, weet je ja, maar we waren in some soort of een relatie en zo. En mensen recognize nee. We zien geen telefoon, geen belletje. We hebben geen informatie dat jullie hadden ooit een connection, dus dat is niet waar. Dus ik zie dat jullie waterman mensen proberen een situatie voor een oude steenbok vrouw nou even in balance te brengen, omdat je hebt achtergekomen dat mensen het collaboreren om tegen deze persoon te tegenwerken en mensen is nou jullie brengen balance. Dus jullie waterman man 50 jaar en ouder brengen balance to een situatie omdat je recognize there was some oneerlijk spelletje. Dus het is goed omdat mensen recognize Jezus. Iedereen was keihard tegen op deze vrouw. We hebben geen informatie, we zien geen oneerlijk spel. We behind deze zaak, het is niet waar. Namaste. Welcome. This is the energy vibration lezing voor de tweeling Sun, Moon en Rising sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Het is tweeling. Je komt achter dat een ramli of boodschap person had gelogen. Mensen is nou van op de hoogte dat een stiermaak of steenbok person have some sort of a data lekt en data hacked.
En een viskreef van Scorpion hebben dit gecreëerd. Dus mensen is nou van op de hoogte over een ramely of boodschap person. Ik zie dat sommige van jullie weeskal mensen is geofferd love bij deze person, maar is zoiets als nee, dank je. Nee, ik ga echt niet voor je liggen. Ik ga echt niet, nee, dank je. Maakt niet uit wat je aan mij geeft. Ik ga echt niet voor je liggen. Het is niet eerlijk wat jullie hebben gedaan en ik wil geen deelnemer hier aan. Ik zie dat sommige van jullie dat is in een relationship with a fifth of Scorpion. Probeer even liefde aan jou om te geven. Ik zie dat echt niet. Nee, dit is te ver gegaan. Nee, hier moet ik niks mee te maken. En ik zie some sort of information come in en ik zie dat sommige van jullie wordt succesvol over een visgrave of Scorpionetje, omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze person heeft gedaan. Mensen hebben some sort of informatie geluisterd tussen een ramly of boodschap person en een steermaker stembok en een beoordeling komt op deze mensen. Omdat mensen is van op de hoogte dat een ramly of boodschap persoon samen met de steermaker of stembok hebben some sort of fraud gecreëerd waar ze was aan mensen computer en have mensen geshadow en data van mensen computer hebben gehackt. Ze hebben gehackt iemand computer en ik zie dat mensen is nou van op de hoogte the orbe play from a ramly of boodschap person en een jong steermaker of stembok person en ik zie beoordeling komen op omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze mensen hebben gedaan. Dan we zien de energie van vastheid, information van een corporation, institution komt binnen. En ik zie dat jullie tweeling zit jezelf te beschermen van deze corporation, institution, omdat je wil niks meer hiermee te maken. You recognize that a fishcrape of Scorpion have some sort of informatie, data, dat ze moet niet heeft. Hoe komt ze daar aan? Mensen is niet van op de hoogte dat ze heeft iemand computer, iemand systeem gehackt en daar en zo is ze achter de informatie gekomen. Ik zie dat jullie de tweeling proberen jezelf te beschermen, omdat een corporation institution is nou achter de speel dat is gebeurd en ze proberen some sort of issue en situatie naar beneden te brengen. Ik zie een oude vrouw offer sommige van jullie liefde, maar ik zie dat sommige van jullie zoiets als hey, backup. Ja, ik wil geen netwerk, niks, geen communicatie van jou. Je bent echt niet goed bezig. Je moet echt van mij afblijven. En ik zie de energie van de zon dat sommige van jullie tweeling krijgt some soort van informatie over huis. Ik zie dat je bent echt blij omdat eindelijk je kan van de mensen afkomen. Dus het is een situatie waar, kijk mensen, niet iedereen is snel om mensen te zien. En jullie tweeling is slim, zeer slim. Je studie, je bent goed, je bent slim. Maar om de gevaar te zien bij mensen, dat heb je niet. En dat is hoe mensen nemen. En dat is hoe mensen gebruiken. En dat je komt in such a criminal organisatie terugkomen, is doordat niemand kan je de schuld geven, maar ook kun je voor jezelf laten en recognize dat bepaalde informatie dat iemand heeft gezegd was niet waar. Oké, het was echt niet waar. Dus daar kun je best wel recognize, hey, 2, 3, het is niet goed, klaar. Oké, maar dat is niet wat je doet. Dat is echt niet wat je doet. En nou, je gaat even recognize, Jezus, en ik had geluisterd naar mijn vrienden. Als ik had geluisterd naar je vrienden. En nou, je vrienden komen echt om jullie te helpen
van wekens doordat sommige van jullie het niet kan luisteren naar je vrienden en eind een relatie direct. En nu je recognize de oneerlijk spelletje dat was creëerd. En nou, mensen is nou van op de hoogte van wat is gebeurd. Vrienden zal je echt best wel helpen financiële om out of a issue en een situatie uit te komen. Ik zal zeggen tegen jou, neem de geld, ga weg, laat deze mensen, omdat iedereen komt best wel in de gevangenis en het is niet in Nederland. Deze mensen gaan echt worden opgepakt in een ander land. Het is beter dat je step af van deze mensen voordat dit gaat toelaat, omdat ik zie heel veel dat deze mensen worden opgepakt voor de akker van andere mensen informatie, oké? Dus vanaf daar. Heel veel informatie, documentatie wordt succesvol. Je staat stevig in je schoenen. Je laat even zien de leugens en deceptiveness of wat is gebeurd en wat was creëerd. En je gaat stevig in je schoenen staan, omdat mensen is nou van op de hoogte. Alright? Ik wens jullie een echt leuke week. Namaste. Welkom, dames en heren. Het is de zevende week. De week begint van 15 tot en met 21. In deze week een eind komt to een situatie dat was aan het hand. De conflict is over. De zorgen voor een family is over. En dat is goed. Sommige van jullie family, er was heel veel zorgen, heel veel problemen, heel veel issue. This is now over. We zien de energie van de 9 van Pentacles. En heel veel mensen maken zich zorgen van wekens dat jullie jonge man 18 tot en met 45 moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Ik zie dat de tweelingvrouw staat stevig in zijn schoenen en houdt vast aan zijn geld. Sommige van jullie zijn naar je moeder gegaan om soms wat van financial steun te vragen. Het gaat niet lukken. Dan recognize wij dat soms soort van geld dat sommige van jullie hebben gekregen. Het is van een andere family. En deze geld moet teruggestuurd. Heel veel van jullie man tussen de leeftijd van 18 en 45. Je maakt je zorgen omdat je recognize voor jezelf dat je hebt een family verkocht voor geld. Nou, je hebt de geld en je hebt geen vrienden en je hebt geen family, omdat je recognize dat wat je hebt gedaan was niet goed. Dus het is goed dat je recognize dat, hey, wat ik heb gedaan om alle deze geld bij te komen, het was niet goed. Je recognize dat nou zal je nooit even teruggaan. Een vriend of een vriendin heeft achtergekomen hoe jullie hebben ze in zijn rug gestoken en het geld van verdiend over zijn rug. En de mensen willen nooit meer wat tegen jou gaan zeggen. Dan we recognize jullie vrouw, de moeilijkheid is nou over. Some sort of financial stability come in. Jullie vrouw staan stevig in je schoenen, je houdt vast aan je geld. De conflicts dat je hebt, jullie vrouw is nou over. Een project, ik zie dat heel veel jaloezie, heel veel mensen die hebben zijn eigen zaak of zo, heel veel jaloezie. Een project dat sommige van jullie werk aan, ik vind dat heel veel mensen vinden het zo mooi uitgepakt, uitgebondeld. Mensen recognize the creativity. Some sort of a moeilijkheid met some sort of a conflict met de auto of met some sort of a reisdingen. Het komt tot een einde. Ik zie dat sommige van jullie was jonge mensen, ik praat over kinderen, 0 tot 18 was missen. Some sort of a oneerlijke mishandel. En ik zie dat hulp komt van deze family. To recognize dat deze kinderen was niet goed behandeld. En ik zie dat hulp komt voor een family. Een eind komt, een huge eind komt voor een family. En het is zoals een transition, omdat deze family gaat nou recognize that transition komt op. En het is een positive transition dat komt op voor deze family. Dus deze family overkomt some oneerlijke spelletje dat was creëerd.
de leugens en deceptiveness voor mens en hoe mensen creëren problemen. De eind van, sommige van jullie krijgen geld en verdienen geld door over andere mans rug komt het best wel uit. Jullie jonge man hebben zoiets als, je hebt verdriet dat je iets gedaan tegen de familie. En je recognize, ik heb heel veel geld, maar ik heb geen vrienden. En het is een situatie dat niet aan jou, oké? Maar het is wat het is. Je hebt gekozen. Mensen laten je niet iets doen. Je doet het voor jezelf. Dus jullie jongeman tussen de leeftijd van 18 en 50. De moeilijkheid met je geld is over vanwege doordat je hebt een family uitverkocht, zeg maar zo. Je geeft op een family en je krijgt heel veel geld. Maar toch, je recognize, je hebt heel veel geld. Maar het is zoiets als het vreet nou aan jou. Some sort of oneerlijk spelletje is nou boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Wat is gespeeld. En ik zie liefde is gevraagd. Especially mannen that have a project. Dat je zit aan een project te werken. Mensen houden van je project. Ik zie mensen is echt van op de hoogte dat je zit. Iets goed te doen. En je helpt mensen om some sort of a balance in te brengen. En dat is best wel goed. Dames en heren, niet vergeten om te thumbs up. Namaste. Tot volgende week.